Als moordenaar op de vlucht. Toch gebruikt God hem op zijn plan om het volk eruit te halen. God is goed en hij is de master daarin. Hij is de geweldige Heer die alles kan. En deze dag sta ik hier. En als ik hier sta, dan is het genade van God. En ik wil de mensen die organiseren bedanken dat ze me hebben uitgenodigd. Want toen ik hoorde dat ik vrouwen kon bemoedigen, zei Heer, dat is mijn verlangen. Ik werk bij het Leger des Heils, daar ben ik maatschappelijk werkster. En dan bemoedig ik ook mijn jongeren met wie ik werk. Allemaal kennen Christus omdat ik daar werk. Dan vertel ik ze over Jezus. Ze weten dat ik gelovig ben. Ik zal maar niet onder stoelen of banken, want ik schaam het evangelie niet. Maar God is goed. En weet u, wanneer er dingen in uw leven gebeurt, dan gebeurt het met een doel en met een plan. En God heeft altijd zijn hemelse plan voor ogen. We moeten niet denken dat het iets met ons te maken heeft, of dat we geweldig kunnen praten, geweldige dingen kunnen doen. Maar God heeft altijd zijn hemelse plan voor ogen. En er zijn bepaalde dingen in mijn gezin gebeurd en in mijn leven, waar als je terugkijkt, dat je denkt van Heer, als u niet met me staat, kan ik op dit moment niet staan. Persoonlijk nu op het moment. Maar God is goed. En ik zeg, but God, maar God, is in staat alles te keren. En precies zo, ik wil u meenemen naar een tekst dat ik voor u ga lezen. En dat staat in 2 Kronieken. Ik hoor van het woord van God. Want wanneer je uitkomt zie en alles je bind, en iedereen is tegen je, dan kan je altijd naar het woord van God. En er is altijd een schriftgedeelte dat op jouw leven van toepassing is. Ik zeg, yes God, dat is het. En als ik lees uit 2 Kronieken 20, toen Jozefat de koning werd, bang. Eigenlijk hadden de volkeren om hem heen gezegd.
hoe ga je doden? En dat zegt Satan ook vaak tegen hem. Want hij is een vijand en hij is, de Bijbel zegt, hij is komen slachten, te stelen en te vernietigen. Dus als hij tegen u opkomt, komt hij om u te doden. Maar wat gaat, als God niet met u staat, dan was hij ook werkelijk dood. Dood en begraven en vergeten. Maar omdat God met ons is en onze woord zegt, omdat ik met je ben en je bent het hoofd en niet de staaf, zal ik jou beschermen. Jou beschermen van Israël, sluimert nog, slaap niet. En ik wil u deze dag bemoedigen met koning Jozefat. Want toen de boze tegen mijn huis opkwam, greep ik, het eerste wat in mijn geest opborrelde, is koning Jozefat. En al de dreigbrieven die Satan gestuurd had, heb ik op de grond uitgespreid voor God. En gezegd, Heer, u hebt gezien wat deze koning, dezelfde koning Jozef had gedaan. Soms moet je de Bijbel letterlijk nemen en precies zo handelen zoals die koning gehandeld heeft. Dan ga je ook dezelfde uitwerking krijgen die de koning kreeg. Als we lezen in vers 3, dat ze de koning Jozef had bedreigd, dat is in vers 1 en 2. Ze kwamen tegen hem op. En vers 3, 2 Kronieken 20, vers 3. Toen werd Jozef had bevreesd en hij besloot de Heer te raadplegen. Als u bevreesd bent deze dag en er zijn dingen tegen u opgekomen, machten zijn tegen u opgekomen, hebben gezegd dat als Goliath, je gaat hier niet langs, ik zal ervoor zorgen dat je sterft, ik zal ervoor zorgen dat ik je dood maak, dan moet jij naar de Heer gaan en dan moet jij de Heer raadplegen. Dan moeten wij niet bang gaan zijn en denken van, oh, hij gaat me vermoorden, hij gaat me doodmaken. Maar dan moeten we God raadplegen. Hij is onze vader. Hallo. Hij is uw vader. En ook in het natuurlijke, als er iets is, dan gaat u naar uw vader. Voor mensen die een goede vader, een relatie met hebben met uw vader, gaat u naar uw vader. Dan zeg je, papa, dit is aan de hand. Zo moeten we ook naar ons vader. Salam, salam, salam. Als je ziek bent en je vindt geen hulp, geen genezing, dan ben je net een gek. Dan ga je van de ene naar de andere. Naar vrouwen, naar mannen. Om genezing te zoeken en veel geld. Daarom, lieve zus, de Bijbel zegt als je naar de samenkomst gaat, ga niet met lege handen. Maar geef een offer. Amen. Soms moet je het lenen. Amen. Om een offer te geven. God ziet het hart aan. En ik dank God dat ik vandaag niet meer van de ene bonneman of kwakzalver te gaan. Omdat Jezus Christus, mijn verlosser, amen, mijn zaligmaker, yes, mijn heelmeester, amen, mijn geneesheer, amen, mijn pleitgrond. Amen.
Halleluja! Halleluja! Laat ons God een klap overgeven. Halleluja! De tranen weer, dat de mens niet luistert naar Gods wil. Zelf de tranen weer. Vader in de hemel, vergeef onze schulden, o Heer. Die mij gered, bevrijd, verlost heeft, genezen heeft. En ik kon geen kinderen krijgen. En ik ben na 2 maanden, terwijl daarvoor ik zoveel medicijn gebruikt had om kinderen te krijgen. Het heeft me niet gelukt. En 2 maanden na bekering werd ik zwanger. En de doktoren zei me, ik had geen kans meer om kinderen te krijgen. Maar na 3 maanden werd ik zwanger. Amen. En ik wilde 3 kinderen hebben. Ik heb even extra applaus nodig. Want ik kan nog niet dat de liedje zelf heeft geschreven. Hè? Amen. Amen. Halleluja! Ja, yes. We wensen alle God danken en bedanken voor die genade. Amen. Alles wat we mogen en kunnen. Ja, the grave where you was. Diep in de begraafplaats. I had a plan for you. Had ik een plan voor jou. And because I had a plan for you. Had ik een plan voor jou. You can stand here to show the enemy. Yeah. Yeah. Amen. That you are not tall. Amen. That you are up with Christ. Amen. Even that, I can say I'm an overwinner. Amen. No matter what trouble come my way, Amen. No matter what come my way, Amen. I want the enemy to know. If you know the fire, greater is he that lives with him. He that came to kill, and he that came to destroy. Because my father paid a price for me. Amen. And he took me up. And he placed my feet on strong ground. And I have put the platter. And he said, my daughter. And I said, my daughter, get up. Yes. Take your position. Yes. Because you can do it. What you're gonna do. You don't have to do it on your own. So who need to do because it? I will lead your way. My speaking is not my speaking. My spraak is not my spraak. This is the God that lives with me. And that's why when I speak, and that's what it explains. I speak in authority. I don't speak as a weak soldier, but I speak as a woman called. Amen. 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 And that's why. And daarom, I like to scream sometimes. Yeah. I like the devil to know who I am. Let the devil make me. Amen. I was called from a young youth. Ik was geroepen van een jonge jeugd. And I did not believe in. Yes, you are called, until God says you are called. Ik geloof niet dat jij je bent geroepen, totdat God zei, je bent geroepen. But if he say, I have a plan for you. Maar als hij zegt, ik heb een plan voor u. No matter what people may say. Maakt niet uit wat mensen zullen zeggen. It is about what God says. Amen. It's about what God says. Halleluja. And if they say, women cannot preach. En als ze zeggen, dat vrouwen niet kunnen preken. I want them to know. Ik weet het. It is not the woman that you see here. Halleluja. What is the spirit of God that takes a sin? And if they're going to look at me en als ze naar mij gaan kijken, and think it's the woman.
is here. It's out of the abundance of the heart. It's like a deep where heart. He's speaking. But hij spreekt. He's in my heart. En als hij mijn heart. I don't speak. Spreek ik niet. But he speaks. Maar hij spreekt. Hallelujah. Amen. Amen. Yeah. You have to go to the big theology school. You have to have HBO. You have to have these big diplomas. You need these big things to feel that you know you are something. I want you to know. All of those big diplomas. This world. I'm not belonging to here. I don't need the diplomas for here. But I have a next diploma. Hallelujah. And that is the diploma that I get from the Holy Spirit. The diploma that called spiritology. That heet spiritualism. You don't know what it is. I'm going to let you know. Fill yourself with the Spirit of God. You don't have nothing. Yes. And the other one andere, that I have that he can, is kniology. Yes. That's kniology. And if you have kniology and you have spiritology, and you have the geest, you have everything that you need. Yes. To do the will of God. Amen. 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 And that's what you have. And that's what you have. Will not be for here. So not for years. But it will take you to higher levels. Yes. Higher levels. Yes. Higher levels. The other one will keep you here. Sorry. The other one will keep you here. The other holds you here. But I'm not belonging to here. That's why I'm not clinching for one from here. Daarom houd ik niet vast voor degene van hier. I need to have some education, of course. Ik moet natuurlijk wel wijsheid hebben. But the higher level I have. Maar een hoger niveau die is higher than the level from here. Het hogere niveau van hier is higher than the level from here. Holy Spirit, do it.
Wanneer de Heer spreekt, is er opwekking, is er waarheid. Wat de Heer allemaal hier heeft gesproken, want ik zou ook een bemoediging geven, dus wat de Heer me op mijn hart heeft gelegd, maar iedereen heeft zo wat een beetje verteld over wat ik eigenlijk zou vertellen. Amen. Maar er komen nog meerdere van zulke avonden voor de vrouwen. En ja, de vrouwen die ook hun partner hebben, die mogen ook meekomen natuurlijk. Want de Heer is voor ieder een boodschap. Want als zo lief heeft God deze wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon om ons overgaf. Opdat de ieder die geloven niet verloren gaat, maar eeuwig leven hebben zal. Hij zegt, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Niemand komt tot de Vader dan door bij mij te komen. Hij zegt, ik ben die ik ben. Het bron des leven, kom bij hem. Want hij is opgestaan uit de dood. Jehovah Shalom, my Prince of Peace. Lord, I worship you because of who you are. Lord, worship you because of who you are.